Welkom bij een nieuwe What I Eat in a Day. Ik heb een klein beetje haast, dus ik ga gelijk door. Want ik moet zo meteen naar de sportschool. En dat moeten we nog steeds inplannen, dus ik moet echt haasten. Maar goed, welkom bij een nieuwe What I Eat in a Day. Ik kreeg de laatste tijd best wel vaak de vraag van meiden via mijn Instagram of ik weer een keer een What I Eat in a Day zou willen bijhouden. Ja, ik vind het echt super leuk om te doen. Ik heb de laatste tijd best wel veel andere video's gepost met andere onderwerpen. En het is alweer eventjes geleden dat ik een What I Eat in a Day heb gedaan. Ik had wel gezien, of het was me echt opgevallen, dat mijn allereerste What I Eat in a Day op dit moment al op 11.000 views staat. Dat is ook echt... In de woordkommer, views gaan ineens echt helemaal omhoog. Dat vind ik echt super leuk. Dus vandaag ga ik weer een What I Eat in a Day doen. Ik heb dus wel een beetje haast. Ik doe eigenlijk nu voor deze ochtend gewoon een dubbele volkoren boterham met guacamole. Ik ga er wat cottage cheese op doen. Kipfilet, gerookte kipfilet. En komkommer en wat peper en zout. En daarnaast doe ik nog een boterham met pindakaas. Ik heb hier dus de guacamole en daarover doe ik de cottage cheese. Doordat ik de cottage cheese zo lekker dik op heb gelegd, krijg ik daardoor iets meer eiwitten binnen. En ook voor de kipfilet, ik hou het niet bij twee plakken, maar ik doe er lekker drie op. Oh, eigenlijk had ik de komkommer hieronder moeten doen. Stom is dat hieronder moeten, dus ik pop toch even tussen. Ik heb de laatste tijd al vaker in mijn story gedeeld dat ik gewoon brood eet. En ik hou gewoon van brood. Ik vind het super lekker en je kan er alle kanten mee op gaan. Gewoon super lekker beleggen. Er zijn vele mensen die koolhydraten een taboe vinden, die er bang voor zijn. Wat ik weet uit mijn opleiding en ervaring, want ik ben natuurlijk afgestudeerd diëtist, weet ik dat eigenlijk koolhydraten altijd vocht vasthouden, waardoor je dus in gewicht wat zwaarder wordt. En ja, we bestaan nou eenmaal voor 50-60% uit vocht. Dus dat ga je gewoon heel snel zien. En zoals je ziet eet ik dus gewoon brood. En ik heb al vaker de vraag gekregen van wow, eet jij gewoon brood? Nadat ik het had gepost op mijn Instagram. Ik vind brood echt super lekker. Brood bijvoorbeeld super goede vezels. En ik eet in principe alleen de volkoren variant. Ook als je wil afvallen hoef je brood in principe ook niet te skippen. Je kan het eigenlijk in principe altijd in een gezonde voedingspatroon er gewoon tussen doen. Dus ik ga nu deze beleggen met pindakaas. En er zitten hier van die extra stukjes in. En niet verbaasd opkijken nu, maar dit is een tik van mij. Als ik pindakaas eet en ik wil een eiwitrijk ontbijt, dan doe ik er nog gewoon een plak kipfilet bij. En je zal het misschien heel raar vinden, maar ik vind het echt zo lekker. Het is gewoon, ja, net als kipsaté, alleen dan koud. Ik krijg heel vaak de vraag van meiden van, is brood nou gezond? Ik hoor van die dit, ik hoor van die dat. Maar om het voor jullie nu eventjes wat duidelijker uit te leggen, brood is gewoon hartstikke gezond. Want naast dat het een bron is van goede koolhydraten met hele belangrijke vitamines die je nodig hebt, zitten er ook gewoon eiwitten in. En als je brood nog eens goed belegt, dan eigenlijk in principe heb je echt een eiwitrijk ontbijt. Ja, mijn mening over brood is dat ik het echt niet uit mijn voeding kan halen, omdat ik het gewoon en heel lekker vind en het is gewoon, ja, een heel goed product. Ik eet brood wel vaak. Ik heb soms een dag dat ik de hele dag brood eet, maar ik heb ook dagen dat ik het niet eet. Dus het is gewoon net waar ik zin in heb. Ja, ik moet nu dus haasten voor de sportschool. Ik ben er weer veel te lang aan het kletsen. Oh, wat ik trouwens nog helemaal vergeet te zeggen. Ik ga vandaag mijn voeding bijhouden. Want ik heb laatst namelijk de vraag gekregen van iemand van, ja, heel leuk dat je die What I Eat in a Day doet. Maar wat eet je nou eigenlijk? En ik heb het eigenlijk al heel lang niet meer gedaan. Maar mijn 10K challenge dan wel van laatst. Maar ik weet wel altijd onbewust wat ik eet en hoeveel ik moet eten door mijn opleiding. En doordat ik heel lang mijn voeding altijd heb bijgehouden. Maar dan ga ik dit dus vandaag weer voor jullie doen. En in mijn hoofd zit ik in principe altijd tussen de 23 à 2500 calorieën. Ik ben iets meer omhoog gegaan, omdat ik meer spieraanmaak wil. En de gyms zijn weer open, dus ik verbrand ook meer. Nou, ik ben nog steeds thuis. Want ik had een verkeerd tijdslot geboekt voor de gym. We wilden nu de juiste tijd boeken. Maar is dat vol? Ik had die boterham met pindakaas en kipfilet al achter mijn mik gedood. Ik kan nu nog even rustig eten. Dan ga ik een bak koffie erbij genomen. Dus ja, kan ik even bijkomen. Het is niet gemengd met iets of zo. Ik heb hier gewoon water in gedaan. Normaal neem ik eigenlijk altijd mijn koffie tussen mijn ontbijt en mijn tussendoortje. Maar ja, ik had er nu gewoon trek in. Maar misschien leuk om te weten. Wist je dat? Koffie en thee de absorptie van ijzer belemmert. En ja, ook gewoon leuk om te zeggen. Maar ik krijg genoeg ijzer binnen op een dag. Dat is niet zo erg. Dat is ook niet dat het de hele boel belemmert. Wat me nu opvalt is dat ik echt precies hetzelfde truitje aan had in deze positie met de 10K challenge. Omdat ik er zo op ingesteld was om te gaan sporten, ga ik zo meteen wel gewoon naar buiten. En ga ik even snel wandelen.
En ik ga een latere sessie boeken. Ik zag net al dat het eigenlijk in de avond niet zo heel erg druk is. Ja, toevallig nu weer is het leg day. Iedere keer als ik een video opneem, dan ga ik mijn benen trainen. En ja, I never skip a leg day. Dus ik heb net even een lekker stukje gewandeld. En ik heb hier nu een tweede bakje koffie. En ik ga me even opmaken, want ik moet een paar foto's maken voor mijn Instagram. Dus dat ga ik nu doen. En dan zie ik jullie zo. Dit is mijn look geworden. Lekker mijn bolle potato hoofd op je beeld. Ik heb mijn ogen wel een beetje donker gemaakt. En ik heb voor de rest niet zo heel veel op gedaan. Kijk, je ziet gewoon dit. Ik doe nooit echt heel veel foundation op. Ik altijd ook mijn sponsje dan nat maken. En dan doe ik een beetje foundation zo helemaal uitvegen. Waardoor je altijd nog een beetje mijn sproetjes doorheen ziet komen. Ik heb wel echt geen zin om heel mijn gezicht helemaal vol te gaan plamuren voor een foto. En dit is het setje waarmee ik foto's ga maken. Zo. Even een andere trui weer aangedaan. Het was toch iets frisser dan dat ik dacht. En deze is lekker lang. Dus het is eigenlijk al lang tijd voor een tussendoortje. Dus dit ga ik nu even maken. Ik heb geen idee nog wat ik ga nemen. Even kijken wat ik in huis heb. Oké, guys, ik heb een tip voor eieren. Mocht je net zoals mij heel erg houden van eieren, maar niet altijd de tijd hebben of gewoon überhaupt soms een gehaaste dag hebben. Wat je hiervoor kan doen, is dat je op één dag gewoon 7-8 eieren kookt voor de hele week. Want deze kan je gewoon 6-7 dagen in de koelkast leggen. Dus dat is super handig als je een gezond, maar snel tussendoortje wil. En deze zijn nu dus van 2 dagen geleden en die zijn wel een klein beetje verkleurd. Maar in principe maakt dat helemaal niet zoveel uit. Ik proef geen verschil. En nu doe ik ze wel op een crackertje. Maar ik ben ook heel vaak onderweg. En dan neem ik gewoon 2 eitjes mee. En die eet ik dan tussendoor. Niemand wil dan natuurlijk naast me zitten. Want het ruikt. Maar het is wel echt heel lekker. En gewoon gezond. Lekker eiwitten. Oh, en dit zijn trouwens biologische maiswafels. Dat liet ik net al zien. En deze zijn zo lekker. Alleen deze hebben ook van die lijnzaadpitjes erdoor. Ik heb ook heel vaak dat ik ze gewoon los eet. Het is echt super lekker als tussendoortje, ook heel smaakvol. Ik drink de hele dag door alleen maar water. Ik ga je pakken! Nou, ik heb mijn sportkleding alweer aangetrokken. We hebben echt een hele fijne tijd nog gelukkig kunnen reserveren voor vandaag bij de gym. Maar voordat ik daar naartoe ga, ga ik eerst nog even een tussendoortje nemen. En ik neem een bacon koekje mee voor als ik honger krijg tijdens het trainen. Niet zo zuur kijken, hè? Niet zo zuur kijken. Laat mijn lichaam spreken, jongen. Heel
Schijnt dit echt lekker te zijn? Ja, ze zeggen het normaal. Ja. Dat lekker. Naar de smaak? Het is een beetje cookie dough of zo. Ja, ik had dus begrepen dat ik hem in de magnetron moest doen, dat hij dan echt veel lekkerder zou zijn. Lekker. Helemaal pek. En mijn tanden zijn zwart. Ze zijn er helemaal onder. Kan iemand hem uitdoen? Je moet op het rode knopje drukken. Nadat ik mijn snack had gegeten, bleek het al best wel laat te zijn en ben ik direct naar bed gegaan. Maar ik heb voor jullie hier mijn totale voedingsinname. En als ik alles bij elkaar optel, kom ik op 2524 calorieën. En ik ben echt super blij met het resultaat, want dit bevestigt voor mij dat ik het dus echt goed uit mijn hoofd kan. En zoals ik het aan het begin van de video vertelde, zit ik dus ongeveer tussen de 23 à 2500 calorieën. Ik ben iets meer omhoog gegaan. En uit mijn berekening zit ik dus bijna op exact 2500 calorieën uit mijn hoofd. Dus dat vind ik echt super chill dat ik dat uit mijn hoofd kan. Verder zat ik met mijn koolhydraten op 267 gram, met mijn eiwitten op 155 gram en met vet zat ik op 95 gram. En dan moet ik je wel gelijk bij vermelden dat dit voornamelijk onverzadigde vetten zijn. De verhouding van de macronutriënten heb ik eigenlijk ongeveer plus min op 50, 25, 25 staan. En aan de uiteindelijke resultaten vanuit de app kan je dus zien dat ik met mijn koolhydraten en eiwitten gewoon helemaal goed zat. En met mijn vetten zat ik gewoon iets hoger. Maar dat vind ik helemaal niet zo heel erg. Trouwens, ben je al geabonneerd op mijn kanaal? Een deel van mijn kijkers is namelijk nog niet geabonneerd. Mocht je nog niet zijn geabonneerd, druk op die abonneerknop. En dan zie ik je de volgende keer. Oh ja, en vergeet geen blauw duimpje achter te laten. Doei!